Woman na 100%. Sana taki make se bekend. Hey yo, and it is Stevie Boy from Sastra Label Music, introducing to you Splash Master DJ Gilly with the Strana Taki. Michael Lobby boy. Michael Lobby. Blacka boy in the building. Drop iets. Blacka boy over. Blacka boy over. Make een applaus voor hem. Rebound. Goed man. Zo dua na amor fire dog man baka amaja. Yo. Of eigenlijk hoe doasan mooi mooi. Met denk ik kom luku iba. Hou je van dansen jij dan? Jullie. Kom maar aan hou je van dansen. Ja. Jou niet van. Oké daar je komt. Watra crew versus Watra crew. Hoe heet jij? Hoe? Jamal. Hey Jamal, hoe ben je? 14 jaartjes jong. Oh. Zijn je nee? Danilo. Ibro. Oh, hoe heet je? 14 versus 21. Oké. Zo 14 naar jou. Je naam Munder, Amayana Munder, big up Munder. User 14. Turtana. Hey. Kom maar eens van Paramari Bono. Hey. Arti sumala met die pari, arti mo ya mama su. Fala salsa. Look at how you, yo snap gaso. Amari zo snap gaso. Dan a straight doggy model. Ja. DJ, of look at how you, eigenlijk bilo fare tu maja dito. Kijk wat we gaan doen, we gaan een sportief doen. Nono de want to spada also ibari ka strana takina tanga 2 euro. Iere ni busa na takina tanga 2 euro. En nono de obe spada also. So wat we gaan doen, alles maar de try, if you have iPhone of Blackberry, dat je man draai. Maar if you have iPhone, Blackberry, dan zo Samsung, je draai en dan gaan we een selfie maken naar het podium. Doe iedereen draaien. Leg je telefoon. Draaien. If you have iPhone of Blackberry of Samsung, je mag draaien. Draai. Oké, ik ga tellen tot 3. Dan met een selfie boven komt van Casillas. Ik ga aftellen. 3 tot 0. 3, 2, 1, 0. Alla de selfies. Oh. Instagram. Yes, ja. Look at the battle is on, DJ. The battle is on. Yeah. Doggy style. The battle is on. Look at the camera. Okay. I'm gonna go. En van de maand, dit was soortheid. Ik was nog een batter, dus ik word high. Ik niemand mee naar de kamer. Ik ben een hardwerker, dat is uw kamer. Maar zuurbeestjes, bossen dat ik. Hou op. Dominee staat op haar boelen. Doe dat beetje, het is wel lastig gas. We gaan maar gaan voor want dan ga je niet op beetje. Go, kijk, doe nou. Applaus voor je. Yeah. Maar goed, maar wat dat hè? Je boss. Het is een van de maand, dit was soortheid. Ik was nog een batter, dus ik word high. Ik neem het drie naar de kamer. Ik ben een hardwerker, dat is uw kamer. Maar zuurbeestjes, bossen dat ik. Open de batter en bossen dat ik. AMG bij je show, we bossen dat ik. We zijn wat weer op contra A. We bossen dat ik, ding. Wow! Ding. Wow! Bossen dat ik, ding. Bossen dat ik, ding. Die vriend aan Apollo. YOLO. Andere stijlboy. Never. Ik mag de top zien. Bro, ik ga geen kankerkaas. Ik ben nog maar dat shit zo van. Moesten wij nog liever wandelen, maar wat ik mijn cruises en let jealousy iedereen is hard. En dan zie je op die snelle baan, doet niet of je sneller bent. Dapper is de kleine, maar goed dan. Jullie zijn ouderen, je pas je ouderen. Ik ben een winnaar. Bombos. Alle, we gaan samen doggy. Bossen dat ding. En bossen dat ding. We bossen dat ding. We zijn wat weer op contra A. We bossen dat ding. Bossen dat ding. Bossen dat ding. Oké, listen. Hey, en wil je praten over bussen? Why? Boy. Best rotzooi. Bossen dat ding. Dat dacht ik niet. Mag het niet zo zijn.
salaan. You still can't stop. Last the flow. Where the arrows? Let me found the fire of a lost that day. Again, Banu, the Torgo, Akuna Matata, again, King Solvo. Low. Ik ga niet veel zeggen. Die zou tak alles er naar moest gaan dan die walis. En we zien als jullie het doen. If a man lassie volgens you, in een beetje bar. Omdat poe schreef naar een bar. En if je bar poe, dan kan schrijf die koeien. Dus nou staan we bar poe moest en we zijn 10 koeien door. En toen heb ik dat. If me put, look at how do. If me put me anu, dat mama ede en die vindt dat a man lassie volgens you, in een tak next day also. Maar if you love our system, you make it body like you love. Yeah. Okay. Listen. I'm going to make so. I'm a youth parliamentarian and I'm a father's king of staff. Later, I'm going to barkiro na mi. You can see that. Okay. AMK, King Solvo. En hoe daar dat kan mama barkiro? Dat is de skippy. Je mag daar gaan. Wabi fora sa, wabi fora na de yopo. Okay, next track. Erik, die gaat barkiro, Erik. And I see big boys. Okay. Kufka. Kufka. Last the flow. Kufka. We gaan los last the flow. Kufka. And if you want to put on that get up your face, you better watch your mouth. You want to feel good like that. Mete di fa. Fascisha. Ese que te pipa. Liga. Vida. No se prende así vas. Se va en el hotel. Pa' que te le pose. Pa' que selfie pose as a model. What the echo well. What's the echo of the influence? Así con el tú. Echo de Senku. La dos directo. Se corto. En exactly que ti. Una hele tip. Zello. We suspect what's everybody that the Twitter. Dat is en ik luisterde. Goodbye in de oor, ik was levende. Oké. Zie met de party allemaal in de koefkast. Wat zijn die party allemaal in de koefkast? Hij past ook. Tundra. Yo, deze beat gaat hard morgen. En ik stop niet. AMG in de building. Drop iets. Ik haast niet. Heb je niet van mij en mijn crew? No plak me. Wie in de kast. Ze laat me De de bellen zien. raas klaar. Hoe lang bepaalt de team? Pas nu aan Kozu. Je hebt niks gezien. Ik heb al geduld. Zonder dobbel zijn. We zijn hoogte. Net als Alkeerman. En ik lees niet. Mami IG. We zijn zwevende. Aladdin. Zwart killende. Dus ben ik Aladdin. Ik ga wiepende. Aladdin. Hoe jij die kwal op doet? Oh, maar oké. Wat wel op doen? Ik heb een fles voor mezelf. Daarna ben ik in je. Hallo, het is pas half 3. Hoe zie je komen op de mannen en de zee? Allemaal die zeggen ze zwart. Je bent de leven die je is verpesten. Ik zeg je sorry voor wat shit, ik ben een baas en ik heb een zie met de party allemaal in de koefka. Wat zijn die barkies allemaal in de koefka? Hij past de jaren en dan kijk naar koefka. Wat de booster. Patrontje van haar, wat ze dan zeggen, maar ze is lekker op de invloed en trek aan de raad. Oh shit, Rita, kom er in die actief. Chocolade met noten, zo wordt geen als ze dat ziet. En zo, ik wil het gelijk. Malaya, Michelle, USA, Big City. Baby, ja, ik heb dit. Zak naar beneden, ik zie al hoe mijn extrem. Zie met de party, allemaal in de koefka. Overgeslagen, allemaal in de koefka. Tek je diploma, allemaal in de koefka. Hoe loopt zijn aan kakkie, allemaal in de koefka. Look at it was so gezellig dat ik niet meer maar ten ode. Dus we doen een laatste keer voor dat we lose this man. Zit dat in. We doen een laatste one ten ode. En alles bij je dan gaan. Als ik zo kompa, dan we gaan wat voor aan die kant kijken en we moeten houden. Alle kinderen. Ja.
Wala sa flow. O kasi pick up yourself. Well, I tell you, the very upper freedom. We do like the upper freedom. We do like the upper freedom. We do like the upper freedom. It's for Adira. Remember Adira. Yeah. Best your money. Hey, Papa, I'll sell up. What the man is out of Go to some hotel. I never saw money. Best your money. Hey, Papa, I'll sell up. Go to some hotel. I never saw money. I am King Confused. If you observe anything, what's the funny thing in the world to this man? If you observe anything, Bounce, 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 bounce. don't waste time. Woman na 100%. Strana taki mixe bucket. Hey yo, and it is Sticky Boy from Sastra Label Music, introducing to you Splash Master DJ Gilly